Wilgroep 4 eerst hier even klaar zitten. Vandaag gaan we even. Ik kan het op een plaatje. Ik wil een zittenplaatsje. Lees je hier nog een beetje voor? Met aanleiding aan het liedje, wat sommige ouders misschien wel kennen, hebben we gedichten gemaakt. Heel veel plezier! Bij dag of bij nacht, het Malieveld, de plek waar alles komt en gaat. Dit is in Den Haag, Den Haag, ons thuis. Oh my god, Den Haag is zo lit. Anouk en Direct maken elke week een hit. Ik heb hem bij ons gezien, de minister-president, terwijl hij voor Binnenhof rent. Waarom is er wel naar het einde en geen Zuid-begin? Ik weet niet wat ik moet zeggen in deze zin. Den Haag is zo groot, wel 10 keer groter dan een cruiseboot. We hebben veel in de Paleisteen gespeeld en ons ouders verveeld. O Den Haag, wat is het fijn om hier te wonen, maar natuurlijk ook om voor 1 keer te komen. Dit was misschien niet het meest verfijnde, maar toch was dit wel het einde. Ik wil graag naar Bitterkoud. Het ijs is daar zeker niet fout. Het verandert elke dag. Dat is hoe ik Den Haag zag. Lekker hockey op ADM. Iedereen wil op. Iedereen is fan. Elke dag is een hockeydag, want ja, dat mag. Lekker wandelen door Klingendaal. Bomen te bouwen is niet illegaal. Samen met mijn zusje in de speeltuin op zoek naar een musje. Bier zou het zijn in Den Haag? Ja, dat was onze vraag. Heeft Haagse Harry nog een biermaag? Ja, dat was onze vraag. Heeft de stad nog altijd een fietsenplaag? En in het bos een lekkere windvlaag? Rivierenburg, Ipenburg, Benurdenhout? Waar onze school vreugde opbouwt? Waarom wil ik hier weg? Is het hier zo fout? Vind ik het vervelend dat de kat zo niet houdt? Ik weet het niet. Of jij het ook ziet? Het is Den Haag. Onze stad! Hoe zou het er zijn? In de stad. Is het daar nat? Hoe zou het weer zijn in Den Haag? Want ik ben namelijk nu in Praag en daar is alles best wel vaag. De bier is er niet voor de sier, maar voor leuke plezier. Bij Bitterkoud is het wel benauwd, maar ook wel lekker koud. Tussen KZ, ADM en HGC. De mooiste clubs zijn hier 1. En het is vast wel mos in het Haagse bos. In Den Haag ben je nooit te knop. In Madurodam is alles heel erg klein. Dat puk zich daar heel erg fijn. O Den Haag. O Den Haag. O Den Haag. O Den Haag. Surfen en toneel. In Den Haag die dingen doen, dat is wat ik wil. In het ADO-stadion trap ik de voetballen weg met mijn voetbalschoenen. Dan gaan we verder met Rabarber. Als ik op het podium sta, voel ik me echt een kampioen. Daarom is het toneel voor mij het leukste om te doen. Van surfen hou ik heel erg veel, meer dan van voetbal en toneel. Surfen doe ik heel erg graag, vooral in Heart Beach bij Heart Beach in Den Haag. Daarom blijf ik in Den Haag. Oh, leuk. Kunstig. Dat wordt heel kunstig. Skyline.